Net alleen het verlies in Excelsior dotseert, maar vooral het feit dat de eigen supporters, ouderen en sneun, massaal de kant kiezen van de Tjimpartij, komt hut on bij Sportclub Heerenveen. De frustratie bij de supporters zit diep. Onvierder Michel Breuer had een situatie als deze neer eerder meemaken. Snap je het? Nou, oké, ik snap ik. Als je je verplaatst, dan kan ik wel emoties begrijpen. Dat het sowieso natuurlijk een slecht seizoen is. En dat Geert Arend natuurlijk een Fries en hier weggegaan speelt nu bij Excelsior. Die scoort dan 2 keer. En dan zeg ik niet dat een reactie is die ik verwacht had of wat ik prettig vind. Maar dat zijn wel gewoon emoties die dan boven komen. En daar kan je wel vraagtekens bij zetten. Net alleen nog sportief is de crisis, ook is er grote kritiek op de directie van Sportclub Heerenveen. Dat de meesten binnen de huidige samenstelling, waarvan je denkt van waardoor die binnen puur voor zichzelf, voor het baantje en net omdat ze zo vol van de club houden. Dit is nogal wat was toch zeist. Dan heeft het toer directie? Ja, in alle lagen denk ik wel. Echte smoel naar buiten, zeg maar. Nou, die is wel een beetje voor het de laatste jaren. Ik denk toch wel dat het een beetje onderschat is. Dat het toch wel een hele belangrijke functie is. Die de Riemer van der Velde. Nou ja, eigenlijk wel. De hele situatie vreegt over zelfs om een reactie van de directie van Sportclub Heerenveen. Maar Heerenveen-voorzitter Robert Veenstra had gezegd dat hij voorlopig net reageren wil. En ook trainer Ron Jans had voor de eerstkomende dagen een mediastilte oorkundigen. Het vertrouwen van de oorhing in het beleid van de club liep het net grut meer te wijzen. En ook de vraag of Ron Jans het tij nog keren kan, komt op. Toch shot onvierder Michel Breuer nog wel takkomst in een verdere geerwerking bij trainer Ron Jans. Voel je nog binnen de spelersgroep ook genoeg vertrouwen, ook in de trainer? Ja. Dus geen discussiepunt? Nee.